De Nieuwsbv. Over 2 dagen is het zover. De wereldpremière van Richard Rijfels' compositie Afriek, gespeeld door Slagwerk Den Haag in samenwerking met Residentieorkest. En Afriek is het 4e deel van het project Grand Atlas. Dat is een 7-delige cyclus voor een orkest. En ik ga erover praten met de componist hemzelf, Richard Rijfels. Welkom. En met Fedor Teunissen, de artistiek directeur van Slagwerk Den Haag. Laten we eerst even beginnen, Richard. Dat Grand Atlas, dat is, heb jij 10 jaar geleden ben je daarmee begonnen. Wat is dit voor een megaproject? Ja. Er zit natuurlijk een voorgeschiedenis aan vast. Ik heb in 2004 een stuk geschreven voor het ASCO-ensemble. En dat ging over een monnik die in Venetië woonde in de 16e of misschien wel de 15e eeuw. Ben ik even vergeten. En dat was Fra Mauro. En hij was wereldberoemd als cartograaf. Maar de ironie was dat hij dus zijn hele leven in zijn monnikcel op San Michele in Venetië die kaart heeft zitten kalligraferen, maar nooit het eiland is afgeweest. Dus het fantastische aan dat verhaal is dat mensen naar hem toe kwamen om te vertellen hoe de wereld eruit zag. Dus zeelieden en ontdekkingsreizigers. En ik heb voor dat stuk een tekst gebruikt van James Cohen, een Australische schrijver. Met zijn toestemming. En hij heeft mij dus toestemming gegeven om een libretto uit zijn roman te destilleren. A Mapmaker's Dream heet dat boekje. Heel mooi boekje. En een aantal jaar later zei hij tegen mij: Richard, je moet eigenlijk gewoon je eigen mappamondo, je eigen wereldkaart componeren. En dat vond ik eigenlijk zo'n goed idee, dat ik dacht, dat ga ik doen. Dus jij ging continenten componeren, zeg maar. Ja, en dat was dan ook toevallig dat ik in 2011 het verzoek kreeg van het Koninklijk Concertgebouw Orkest om 6 jaar lang huiscomponist bij ze te worden. En toen gingen ze een concert voorbereiden voor de gashouder. Dus niet in het concertgebouw, want het is een vierkante doos, zeg maar. Maar in de gashouder, en dat is een ronde zaal. Ja. En toen dacht ik, oh, dat is mooi, want dan begin ik met Antarctica. Want die ronde zaal is natuurlijk een soort van poolcirkel. En dan zet ik het orkest in die cirkel. En er zijn 12 slagwerkers die dan aan de rand van de gashouwer stonden. En die dus buisklokken en woodblock speelden. Nou, en Antarctica was dus het eerste deel van de Grand Atlas. Wij gaan even luisteren naar een stukje uit Amerika du Nord. Het is ook, ja, het klinkt als Noord-Amerika, dus dat klopt. Maar het klinkt ook echt direct als prachtige filmmuziek voor mij. Maar ja, nu is dus Afrika aan de beurt. Maar Afrika, ja, ik ken het een beetje. Het is een enorm continent met ook zoveel verschillende muziekstijlen. Oost-Afrika is totaal anders dan Zuid-Afrika. Hoe pak je dat dan aan? Ja, dat was ook een jarenlang onderzoek eigenlijk. Vooral het laatste jaar. Want er zijn 55 landen in Afrika. Ja. En die hebben allemaal toch wel een vrij unieke eigen muziekcultuur. Het was natuurlijk al een beetje coronacrisis. Dus ik kon niet zelf gaan reizen, helaas. Maar er is natuurlijk genoeg te vinden in bibliotheken. En ook op internet natuurlijk. Dus ik heb zo'n beetje alle landen onderzocht. Naar hun muziektradities. En daar is eerst een longlist uitgekomen en daarna een shortlist. Want het is natuurlijk niet echt te doen om het hele continent, zeg maar, te vertegenwoordigen. Dat zou dan een stuk van 4 uur worden. Dat zou ook kunnen. Ja. Dat zou een potpourri worden. Precies. Ja, en bovendien heb ik mijn muzikale voorkeuren. Dus uiteindelijk heb ik een shortlist gemaakt van de muziek die ik zelf het mooiste vind. Nou. En die shortlist is dus Egypte, Oeganda, Botswana, Cameroen en we eindigen met Senegal. Kijk, dat is een mooie rondreis door Afrika. En dat doe je samen met Slagwerk Den Haag. Want Fedor, ja, Richard wil dus altijd een opdracht krijgen. En jij hebt deze keer dus de opdracht gegeven van we gaan Afrika doen. En waarom dacht je bij jezelf van ja, dat moet hij gaan doen en dat moet hij met ons doen? Nou, ik ben even naar Richard zijn kaart gegaan. Ik ken Richard al heel lang. En Richard stond al heel lang op mijn wensenlijstje dat hij een keer iets voor Slagwerk Den Haag zou gaan schrijven. En je moet altijd een aanleiding zoeken waarom je iemand benadert. En ik was aan het grasduinen op zijn partituur en zijn oeuvre. En ik zag nog dat het hele mooie continent Afrika nog eigenlijk onontgonnen was.
En Slavic Den Haag heeft van oudsher zijn traditie. Hebben een hoop spelers hebben lessen gehad, ook van Ali Jairoos. En zijn vader is de grote Dudu Jairoos. Dus daar ligt een, laten we zeggen, een soort van DNA in de groep. In een voorliefde wel voor Afrikaanse muziek. En in het verlengde daarvan spelen we ook een hoop muziek van Steve Reich. Wat ook weer zijn roots heeft en zijn invloeden vanuit Afrika, Ghana in dat geval. Maar laten we beginnen even bij die Dudu Jairoos. Daar kunnen we een stukje. Zeg, ja, ik weet dat ik. Ja, dus Dudu Jairoos. Dudu Jairoos, daar kunnen we een stukje van laten horen. Ja, dit is Senegal, hè? Dit is Senegal, ja. En waarom is dit zo inspirerend voor veel mensen uit jouw orkest? Nou, ik denk wat zo ongelooflijk fascinerend is, is ook aan die trommelaars. Het is natuurlijk maar één trommel. Maar als je kijkt naar de complexiteit van spelen, de hoeveelheid klanken die ze uit die trommels halen. En even inhakend op Richard's stuk. Kijk, het is natuurlijk een solo voor Slagwerk Den Haag en een residentieorkest. Maar eigenlijk opereren wij als een collectief. En ik vind juist dat die hele collectieve manier van muziek maken is zo ongelooflijk inspirerend. En vertelt misschien ook over iets over onszelf in deze tijd. Meer naar het collectief toe. Dus ik vind het wel een mooie insteek, juist voor het continent. Er zijn eigenlijk twee collectieven tegenover elkaar. Ja, dan is het een samenspel. Maar we hoorden net ook dat het een rondreis is. Eindigend bij Senegal, wat we net hoorden. Maar Egypte komt langs, Botswana komt langs. Is het voor slagwerkmensen zoals jullie echt ook een echt totaal verschillende stijlen? Het zijn totaal verschillende technieken inderdaad. En die moeten we zelf ook meester maken. We hebben ook dus mensen uitgenodigd die bijvoorbeeld een specialist zijn op de darabuka. Dat is dus veel meer... Darabuka? Darabuka. Die komt uit, laten we zeggen, Turkije. Een beetje het Mediterrane gebied, dus ook Egypte. Dat is een handtrommel. Die wordt veel meer met vingers bespeeld. Dat is een hele andere techniek. Die sabar die je net zag, wordt met een hand bespeeld en met een stok. Dus elke cultuur heeft zo zijn hele eigenaardigheden in die speelwijze. En dat maakt slagwerk ook zo ongelooflijk leuk. Want elke keer leer je weer eigenlijk op een andere manier een nieuw instrument kennen. Ja, en je kreeg de opdracht van Slagwerk Den Haag. Dacht je toen ook bij jezelf, ja, we moeten Afrika doen? Of je kreeg echt de opdracht? Nou, dat was Afrika. Het initiatief van Fedor. Want ik heb 7 continenten die ik dus componeer. Daar zijn er dus nu 6 van af. Moet alleen Australië nog. Maar Fedor die zei, ja, maar je moet die Afrika wel voor ons schrijven. Want het gaat natuurlijk gepaard met heel veel slagwerk. En dat lag gewoon zo voor de hand. En is het dan moeilijk voor jou om zo'n hele rondreis te maken door Afrika met slagwerk Den Haag in je achterhoofd? Nee, het is helemaal niet moeilijk. Het is heel inspirerend. Het is vanzelfsprekend. We gaan dus ook bijvoorbeeld naar Oeganda. En Oeganda, daar leeft een volk. Dat maakt zijn eigen xylofoon. Maar dan moet je niet denken aan een westerse xylofoon. Dat is een xylofoon met toetsen die 1 meter lang zijn en 30 centimeter breed. En daar slaan ze met stokken op. En met ook gebruiken ook hun hand om daar... op te bespelen. En kijk, dat instrument hebben we dus hier niet in het Westen. Dus we doen dat met een Westerse marimba. Maar we hebben wel geprobeerd met de slagwerkers om ervoor te zorgen dat die marimba anders klinkt dan in Steve Reich. Dus we gebruiken veel te lappen, zodat de resonans niet zo enorm is. En we gebruiken andere stokken en we spelen een beetje aan de rand van de toetsen, zodat het allemaal wat primitiever klinkt. Hoe is dat voor jullie, deze manier van werken? Nou, dit is eigenlijk het liefst hoe we werken. Dus het is niks fijns eigenlijk met een componist gewoon een studio in te gaan. En je krijgt natuurlijk de noten, maar de volgende stap is altijd, hoe maak je die noten, hoe komen die tot leven? En dan ga je dus heel erg werken van, ja, welk geluid wil je nou hebben? Hoe past dit geluid met het andere geluid? En in die zin, wat ook natuurlijk in dit werk, het zijn zeer uiteenlopende instrumenten. Er is een deel met bamboe fluiten bijvoorbeeld. We gaan inderdaad naar de primitieve xylofoon marimba. De Egyptische handtrommels komen voorbij. Dus met elk deel ben je voortdurend op zoek, wat is die juiste klank? Wat gaat werken? Ja, want het is dus niet alleen het spel met de noten, maar het is ook het spel met de instrumenten. Ja. En kunnen jouw spelers, moeten die dan ook dat instrument weer leren bespelen? Of hoe werkt dat? Nou, we hebben natuurlijk wel enigszins wel ervaring door al die jaren, door al die instrumenten. Dus er zijn zeker basisvaardigheden. Maar voor dit werk zijn we echt weer aan de bak moeten gaan en moeten studeren. Om dus die technieken weer helemaal gewoon goed up-to-date te krijgen. En
En ook Richard heeft in zijn proces van componeren ook vrijheden gelaten voor de groep. Zodat er ook solo's kunnen plaatsvinden. Dus er is ook een bepaalde mate van vrije interpretatie. Ja, en dan moet je wel dus je instrument heel goed kunnen beheersen. Wil je zo'n vrije interpretatie waar kunnen maken? En zijn er ook mensen van Afrikaanse origine die het stuk al hebben gehoord? En die er wat van terugvinden? Nog niet. Niemand heeft het nog. Nee. Nou, maar jullie zijn aan het repeteren. Dus misschien is iemand komen kijken. Nou, we zijn nog alleen in de studio met de slagwerker zelf bezig geweest. Vanmiddag de eerste repetitie met orkest. Dus we springen zo meteen in de auto naar Den Haag. Om 2:00 beginnen we. Hoe spannend is dat dan? Heel erg spannend. Want het is ook niet heel vaak voorgekomen dat de slagwerker Den Haag met een orkest optreedt. Dus dat is al vrij uniek. En dan horen we voor het eerst... Wat jij bedacht hebt. Wat jij gecomponeerd hebt. Dan horen we Afrika. Ja, zaterdag is de première van Afrique in het nieuwe Amare Theater in Den Haag. Ik bedank componist Richard Rijnvos en ook Vedar Teunis, artistiek directeur van Slagwerk Den Haag. En dan moet je alleen nog Australië. En dan is de Grand Atlas... Daar heb ik er ongeveer 12 jaar over gedaan. Voltooid. Nou, ik wens je veel succes. En dank voor de komst. Dank je wel.